Beste burgemeester, beste Ahmed, je gaat stoppen als burgemeester. En dat vinden wij vanuit Erasmus MC en ik persoonlijk erg spijtig. De samenwerking tussen ons in die afgelopen jaren is hartstikke goed geweest. En ik heb dat persoonlijk met name gemerkt op 28 september vorig jaar en die dagen daarna. Waarbij ik zo zag hoe belangrijk het is dat een persoon als jou, burgervader is, troost kan bieden aan mensen die dat op dat moment nodig hebben. Ik ben niet de enige die daar heel erkentelijk voor is. En er zijn nog heel veel andere Erasmus MC'ers die dat willen laten blijken. Ik wens je daar heel veel plezier mee met de komende video. Veel plezier, veel sterkte in die nieuwe fase in je leven. En dan komen we elkaar zeer zeker weer tegen. Dag meneer Aboutaleb. Ik wens u namens alle vrijwilligers van Erasmus MC een geweldige toekomst toe na uw afscheid, maar ik wil u ook namens alle vrijwilligers bedanken voor uw inzet en voor Erasmus MC en ik wens u het beste. Beste burgemeester, als fondsenwervers zijn wij dagelijks bezig met het werven van donaties om baanbrekend onderzoek in het Erasmus MC mogelijk te maken. En dat doen we omdat we mensen die geraakt zijn door de aandoeningen of de ziekte een beter perspectief willen brengen. En u heeft daaraan bijgedragen in de afgelopen jaren. U ziet het hier, u heeft zich beschikbaar gesteld om mee te werken aan campagnes. U bent bij activiteiten aanwezig geweest. En voor ons heeft u laten zien dat u een ongelooflijk groot hart heeft. En een inspirerend vermogen om te lead by example. Om het goede voorbeeld te zijn voor de rest van de wereld. We bedanken u graag en we wensen u alle goeds toe. Vanuit de afdeling spoedeisende hulp bedanken wij u voor alle inzet voor de gemeente Rotterdam. En zorgen wij verder voor elkaar. Beste burgervader. Wat hadden wij vorig jaar een mooie ontmoeting hier in Patio, het Centrum voor Leven met en na kanker. We hebben gesproken over de informele zorg die wij aan oncologische patiënten en hun naasten geven. Mijn allermooiste herinnering aan u is het moment dat ik samen met Anneke de Boer van Ipso de huldiging van Feyenoord in uw werkkamer mee mocht maken. Wat was dat een fantastisch feestje. Ik wens u alle goeds. Beste burgemeester, bedankt voor alles wat u heeft gedaan voor het Erasmus MC en ik wens u heel veel succes in de toekomst. Beste burgemeester Aboutaleb, hiermee wil ik van de gelegenheid gebruik maken om u te bedanken voor de fijne samenwerking die wij de afgelopen jaren hebben gehad. Ik kan me twee momenten herinneren waar u bij aanwezig was. Dat was de opening in 2018 samen met de koning. Dat vond ik wel een hoogtepunt om mee te maken. Daarnaast natuurlijk het dieptepunt met het schietincident van 28 september, waar ik u wel in uw kracht heb gezien en uw medeleven voor de mensen uit Rotterdam. Daar wil ik u hartelijk voor bedanken en ik wens u enorm veel succes in de komende jaren met wat u ook mag gaan doen. Meneer Aboutaleb, vanuit het lab, bedankt voor al uw betrokkenheid en heel veel succes in de toekomst. Beste burgemeester Aboutaleb, dank u wel wat u heeft gedaan voor de stad Rotterdam. Persoonlijk blijf ik mij een lunch herinneren samen met Casper van Eyck tijdens de pandemie, waarbij u een luisterend oor bood om te kijken hoe wij de Rotterdammers beter konden informeren over verspreiding van het virus. Ik wil u bedanken voor alles wat u voor de stad heeft gedaan en met name uw persoonlijke betrokkenheid zal ik altijd herinneren. Dank u wel. Namens alle collega's van de Front Service van het Erasmus MC wil ik u heel veel succes wensen en bedanken voor uw inzet. Beste burgemeester. U heeft een groot hart voor alle inwoners en zeker voor alle kinderen in de stad. Het Erasmus MC Sevilla heeft altijd op u kunnen rekenen. Dat u gevraagd heeft om bij uw afscheid geen cadeaus te geven, maar donaties te doen aan het Sevilla Kinderziekenhuis, laat dat dan weer eens zien. We blijven ons inzetten voor de beste toekomst voor alle kinderen en hun families. We blijven zorgen voor elkaar en voor de stad. Heel veel dank voor uw inzet en betrokkenheid en tot ziens. Beste burgemeester, we staan hier op de snijzaal, mijn dagelijkse werkomgeving, aangezien ik anatomiedocent ben. Daarnaast ben ik ook ambassadeur van de gender en seksuele diversiteit hier in het Erasmus MC. En u bent jarenlang burgemeester geweest van een zeer diverse en multiculturele stad en heeft altijd gestreefd naar inclusiviteit. Daar heb ik heel veel bewondering voor. Namens de ambassadeurs en namens mijn mede-collega's wil ik u hartelijk danken voor de afgelopen jaren en ik wens u heel veel plezier en heel veel succes met uw toekomstige carrière. Ik wil u bedanken voor de geweldige steun die wij als onderzoekers hebben ervaren om het beleid voor dak- en thuislozen in Rotterdam mee te helpen vormgeven. U was de enige burgemeester die pleitte voor wetenschappelijk bewijs voor het huidige beleid.
fantastisch. Vanuit de Poliklinische Apotheek van het Erasmus MC, bedankt dat u onze burgemeester was. En het beste voor u. Lieve burgemeester, namens alle Erasmus MC'ers heel hartelijk dank voor wat u voor de stad, maar ook voor ons als organisatie hebt betekend. U was er voor ons op onze hoogtijdagen, maar ook als we het lastig hadden. En dat werd zeer gewaardeerd. Heel veel geluk voor de toekomst.